Heerenveen swingt en wint met 3-0 van Almere City. Lid PSV maar komen. En Cambuur verliest 2 punten aan FC Eindhoven. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Ja. Nou is het voorraak. Pelle van Amersfoort, uitstekend. Ja, en dan gebeurt toch, werd ik al een beetje benauwd voor wie het is. Eindhoven dat hij scoort in de, na een jaloere speling. Hij komt machine oren en ja, hij zit het er wel in. Ja, hij mist eigenlijk nooit, hè, die Milan Smit. Ik zeg die Doorsje in de doelen steekt. Oh, Haaien, is dit heel mooi dien. Facet, nou dan, ja! Wat een doelpunt, Sven van Beek. Goeiedag zeg, wat is dit dan? Komt hij bij, ja! Nou zit hij er wel in. Het is Rodriguez die hem clearlight voor Michael Breij. En ook hier is het bingo, het is 3-0. Nou, daar is hij dan, Pelle van Amersfoort. Maar de verlossende 3-0. En dan gaat hij weer, Rotje, maar de voorzet. En dan is het de keeper daar en dan zit hij erin. Ik zei toch, ik ben er net gerest op. Ja, en de heren, ze zitten er weer klaar voor. Geert van Thun, Rolf de Vries en oortspeler van zowel Cambuur als Heerenveen, Geert Jelle de Vries. Mooi dat je er bent. Dankjewel. Ja, laatste keer dat zo je ziet is dat wie op 11 september, toen wie George Ulte nog haattrainen, is die Sylvester van der Water nog in de basis. Ja. Keer verkeer, jongens. Ja. Waar was het aansnoer, hè, Geert Jelle? Toen rijnde het in Heerenveen, nou de sinneskind nou weer. Ja. Dus er is Toen een, voorspelde hij dat het best mogelijk was de kindersoer dat Kees van Wonderen de Christ net Heddy soer. Wie is dat voorzichtig? Nee, dan heeft toch net goed luisteren, Geert. Nee, Ja, ik heb op vakantie luisteren, dus ik ben Nee, ik heb toen zei van van Wonderen helle te Christ. Maar en het maar wie dat ik verwachtte dat hij wat verdedigend spelen zou in de komende wedstrijden. Dat wie toen in september. Ja. En uiteindelijk hebben ze net een soort verloren, maar de wereld zit er wel heel oors uit nou. Zeker. Zit het aan zijn grif voor, hè? Ja, Waar was het aan zijn savi zou hè? Ik heb verleden week een cijfers jongen van Heerenveen, dus op het financiële vlak. Daar ben ik wel een beetje ongerust op. Oké, nou, doen we dat. Hoe lang is het nou eigenlijk bij de omroep, Geert? Ik ben begonnen bij de omroep in mei 1991. Het is nu 22 jaar. 22 jaar. Ja. En krijg je dan ook wat van de omroep? Nee, ik ben freelancer. Ja, nou Nee, ja. helemaal niks. Nou, ik ben nog maar 24 hier. Maar Jilt. Jubileum, hè? Ja, Jilt en taart en een speech. Ja, mooi jongens. Ongelooflijk. Ja, ongelooflijk. Dat heb ik wel leren horen. Heb ik al leren horen. Ik zeg En dan, als je dat dan hebt, misschien heeft dat ook wel eens, dan denk je even, wat heb ik al hier beleefd Ja. bij Omroep Friesland? En? Nou, ik heb mooie dingen beleefd. Ja. Ja, ik stie ooit, toen het Cambuur kampioen was, die ik op het bordes bij de spelers. Ik stie ooit bij de Oversterrentocht. Een cameraman. Dat wie die jinnige Afrikaan op de bonk veert, die hier nog nooit sneeze jongen. Konije Bitiri. Konije Bitiri. Maar je hebt natuurlijk ook wel dingen beleefd dat je denkt van, tja, dan moet je even tot 10 tellen. Hè? Ja. Van, ik heb bij een programma werken en dan wie de eindredacteur die wist net kreeg hoe lang het vroeg-oerenrecord dwarren zoer van Douwe de Vries. Ja, dan tel je even nog het zien. Ik heb echt eens een keer, toen zou ik een gast hebben, is echt gebeurd hè. Ik weet dat die niet jong. hier, ja. Ook die jongen, een auteur, die is hier een boekskreun, Ja. Pier en de Oceaan. En hij zoekt de gast wezen in de studio en ik moest dan een kwartier met hem praten live op televisie. Maar ja goed, ze looit dat boek op tafel en dat wie 600 pagina's. Nou ben ik net zo aan lezen, dus ik denk, nou ja, dan wacht je hè. Maar goed, hij zou tiertje komen en ik manje ik nog net letten lezen. Tiertje heb ik boekverslag.nl erbij pakt. Boekverslag.nl. Toen heb ik hem interviewd en de oude zei, ook de jong, ik vond het een heel noffelijk peteer. Ik hoef vernemen dat jou het boek lezen hier. Ik zei, zo'n jou het boek wil signeren, wollen, zet ik een mooi in mijn boekenkast. Nou ja, goed, dat is dus nooit gebeurd. Nee. Maar goed, heeft er nog leuke dingen ooit mij maken? Nou ja, ik heb ook heel leuke dingen mooi maken. Maar als je die jubileum wordt viert, en ik wil er toch nog eventjes op waarom komen. Want als je door schets nou een tamelijk eufemistisch beeld van die zelf in al rond de 24 jaar. Ik moet er toch wel iets een nuancering bij plaatsen. Maar die leert ze maar gewoon. Nou, dan moest even Sjen. Nou Peter, hartstikke bedankt voor de informatie. Ja, Bedankt. Graag gedaan. En ik ga die kant erop. niet mogelijk even achterop te springen bij jou? Nee Peter, dat begin ik niet aan. Want kijk hier, het heet niet voor niets de Hutdraversdiek. Nee. Ik zou zeggen, Ja. succes Peter. Ja, Hey, oké. bedankt hè. Hoi. Ja hè. hoor. Hoi. Ja, hoi. Dat wist er maar die man op een Hutdraversdiek.
in Dokkum en die man wil graag bij die achterop en dat leest hem gewoon staan. De wie is toen eigenlijk ook al dezelfde Dit is weer een asociale... joggetje in 98. Ja, de wie is toen al dezelfde asociale horkers die Snow nog wist. Maar wij houden wel van die, we hebben toch even wat voor die kop. Oh, een cadeautje, Ja, jongens. cadeautjes. Kijk op cadeautjes. Even niet pakken. Kijk op cadeautjes. Vlagjes van de omroep. Ja, zeker. Zeker. Dat is altijd goed. Dit is een flesje wien. Ja, een flesje wijn, want ja, dan moesten we zo nou en dan wel eens een keer een flesje wijn verwetsen, maar die collega... Ja, die ken ik eigenlijk gelijk aan zijn oren, of jou? Dus die keer straks direct door. Dit is waarschijnlijk een sportcast, mok, jongens. Dit is allereerst sigaar niet eigen moet even naar Geert Jelle. Ja, ik hier nog net in. Nou, even zien wat er nog meer is dan, Ja, jongens. nee, er zit nog van alles in. Een Omroep Friesland Ja, moet ze. dat moet ze. Zet hem op. Die mat op. Die mat op. Sokken van Omroep Friesland. Ja, ja. Ah, ja. Nou, dit is wel een grote Ja. verwenderij, jongens. Het is één grote En Frieske verwenderij. hetjes. Ja. Snoepjes. Nou ja. Hartstikke lekker. Vreeg ik nou aan Jim wat hij hem voor mij nou 22 hier niks, dan hebben we precies het verschil tussen een verste mooiwerker en een freelance bedrijf. Zo is het. Even Alle bedankt, jongens. Nou, dankjewel, jongens. Dankjewel. Wat vind je nou het cadeaus. lichttepunt in die jaren 124 hier? Nou ja, er binnen een heel soort Iets. dingen komen daar Iets. voorbij. Ja, Je moet kiezen. Alverstertocht. Alverstertocht, zo'n Ja, jongen. Zo'n jongen. Maar we hebben natuurlijk, want ja, ik ben ooit begonnen als jongste bediende. En nu ben ik dat natuurlijk al lang niet meer. Maar nu heb je dus collega's, die hebben ooit, dat is echt gebeurd, die hebben ooit de legendarische vraag gesteld aan Reinier Paping. Hebben we jou wel eens de Alverstertocht verdiend? Serieus? Ja. Dat verhaal ken ik net. Nee, dat is een verslag, ja, echt heel hilarisch. En wat nog echt wel een leuk verhaal is, ja, heel vreselijk. Wij zitten ooit, we zitten op een Hemmerik en we zitten ooit op een Nijstedt. Ja. En dan moest er een verslagjouwer moest bellen en dan hier weer een gast. Kijk, dus dat is nou ik gast en dan bellen we en van kist dan komen. En die mevrouw die koel wil, maar die zei, waar zit hij hem dan? Kijk, nou in het centrum van Ljouwert op een Nijstedt. En toen vroeg die vrouw, zit hij hem aan de stille kant of aan de drokke kant van de Nijstedt? Waarop die verslagjouwer, die had het telefoondeel, shot uit het ruut. Kom weer op, nou het is je best drok. Nou ja, goed. Oh, ja, Wat is nou het beste programma wat ze ooit maken hast? ja, de sportkast. Ja, Natuurlijk, de sportkast. En vooral als Geert Jelle te gast. Ja. Toch, jongens? We binnen rond daar, Wat jongens. is de beste analist hier? Ja. Geert Jelle. We binnen rond daar, jongens. De stellingen. Juist. De stellingen. En de Ja. eerste, die is gelijk aan vaart Van mij. van Geert Jelle. Nood Lozano en Noah Lang blesseerd binnen is Osama Saroui de beste linksboeten van de Eredivisie. Poeh, ik zeg ja. Tuurlijk. Ja, Ja. mooi. We beginnen Geert. Ja. Marco Tol is een prima rechtsback. Uitstekend. Kijk eens. Roelof. Ja. Heerenveen eindigt dit seizoen boven Ajax. Nee. Nee. Oh. Geert. Cambuur speelt in Eindhoven zijn slechtste wedstrijd onder leiding van Henk de Jong. Nee, dat volgt daar. Roelof. Als ik 24 uur bij Omroep Friesland werkje, dan speelt het Cambuur in de Eredivisie. Ja, dat is... Ik weet het net precies. In 8, 10 over wordt het nog. Ja, natuurlijk. Ik hoop dat het nog heel lang Ja, wordt, ja. maar het is ja. Oké. We staan bij pensioen. En is Henk de Jong dan nog trainer? Dan is, 4,5 dan, hier? dan, ja, dan, Henk- had, dan, Henk had, is nou een jongen van 50. dan had hij zijn pensioenleeftijd al wel te pakken. Nou ja, dan is hij zondag. Ja, daarom. Dus Wat dan, niks. dus, Nou, goed. ja, Zou je mij nee? dan is, Ja. hij wel- nee, dan is Henk de Jong nog wel trainer. Naar de wel trainer. Ja. Oké, en de laatste is van Geert Jelle. Heerenveen zal stunten in Eindhoven. Nee. Nee. Oeh. Maar jongens, ik zet de wien even aan de kant, jongens. Hartstikke fijn. Oh ja, die ken ik aan zijn gelijk om Roelof. Ja. Ja, nou ja. Maar is stunt, ik gelijk spul, dat ik een stunt of net? Ja, vind ik het. Nou ja, Dat wel, is het want- eerste punt verliest weer Ja. PSV weer. Ja, het is alles nog groen. Nou, dat zie ik nou wel gebeuren. Dan moeten we er toch een positief. nee-jaartje van maken. Ja. Want ze voetballen toch goed in Almere City? Ja, fantastisch. Ja, toch? Ja. En de wel. sfeer in het stadion is in jaren net zo goed geweest. Nee, hij is ook een Noorden. Ik heb ook genoten. Ik heb net de hele wedstrijd zien, want ik wie net in Nederland. Maar ik heb wel vluchtend zien en mijn zoon zit in het stadion. Die zei ik weet net wat ik mooi maatje. Dus, Het hele stadion die ik mooi, hè? Ja, Zelfs die Want favoriete hij- spreekwoord, tiki tamba, komt het hele stadion terug. ja. Massa. Hey. Nee, maar goed, het is toch mooi. Het is ook lietse dingen, maar het is, Ja. is toch prachtig. Nee, met weer koud, hè? Dus meestal woensdag Ja, graag dat even weer. springen. Ja. Maar eerst even jaren dan naar Kees van Wonderen. Want Kees van Wonderen had ik genoten. Even jaren. We hebben genoeg kansen gehad en we hebben inderdaad mooie aanvallen gehad. We hebben werklust gehad, duels gehad. Spelers gezien die een goed en hoog niveau haalden. Om Sven van Beek er even uit te lichten, die met de week eigenlijk beter wordt en het groeien is. En Olivier begint zelfs te scoren nu. 184 wedstrijden in het Nederlands betaalde voetbal. Doelpunt nummer 5. ja, maar voorop in de strijd. En dat wou ik nog zeggen, Oliver Brouwer vond ik echt geweldig. In alle facetten. Dus ja, ik heb zeker genoten vanavond.
Ja, Oliver Brouwer. Die Hij, Oliver Brouwer. Hij neemt hem even. Ik ben wel blij dat hij nou eindelijk wordt echt naar me luistert, Kees. Ja. Nee, maar dat is ik zei. Nou, maar goed, Oliver Brouwer, wat vies je van Brouwer? Nou, het is heel bijzonder, want die jongen die zit in selectie, werd hij eigenlijk net jongen wordt als de rechtsback. En hij komt uit de voetbal en hij gaat er net weer uit. Nee. En hij is precies op het goede moment. Want de ploeg had ik weer de positieve swing te pakken. En hij neemt zijn rol daarin. Dus ja, dat is prachtig. Ja, maar let ik nou eens iets ondeugends zeggen. Ik vind hem voetballend beter als Milan van Ewijk. Van Ewijk, die namelijk... Dat ben ik maar niet. Zachtere voetjes. Zachtere voetjes. Ja, want Van Heel Ewijk, die bijzonder, moest... maar ik ben het bij mij. Ja, Gadverdamme. Wat gebeurt hier in zo'n podcast? dat dat hele hadden we soms... Je hoeft net mild voor hem te Nee, willen bij maar de ja. 24 hier in zin is. Ja, dat is gewoon... Het zal de feestmaand wel wezen. wat zo Ja, weer. dat- December dat- stemt worden mild, hè. milder. Maar waarom bestoot naar Mies? Omdat hij onder de bal gewoon heel goed is. En hij dwat ik dingen te dwan. Nou, en Van Ewijk hier dat ik wel. Alleen nog die... Moest ik heel vaak zijn eigen fouten corrigeren? ja, die hier... waarom had Van Ewijk opvoel wie de drang naar voren. En dat koeder ik goed, die ik vaak. En Brouwer, vind ik, valt me vol meer op maar wat er maar de bal doet. Maar Van Ewijk scoorde ik nog. Hè? En Brouwer zit er natuurlijk nog maar krijgt. Dus dat... Maar die Zou volle doelpunt en Van Zij Ewijk net goals maken. of zij iets? Zij's doelpunten. Ik Is- google het Go even. Googles, Ja, go ja, Googles. even Googlen. Maar Lekker, dan man. eventjes naar Geert, want van. wat is er dan nevens die Geert het grootste verschil met Heerenveen tussen no en pak een beet 2 maand lien? Ja, dat is net een verklaring. Dat denk ik. Maar nou ja, dat kun je wel een beetje verklaren. Ze hebben de selectie compleet nou. Want ze hier in het centrum natuurlijk wel de nederige problemen in de verdediging. Want Van Beek wie er net. Nee. Volgens mij in het begin is het wie even ziekjen. Nou is Bogniewicz er net trouwens. Dan werd dat... Ja, en dan heb je het geluk dat je dus toch eens een keer een wedstrijd winnen. En dan win je nog eens in. En dan gebeurt er kennelijk iets. Geert Jelle kan het beter verklaren in een kop, in selectie. Dat het op je zal. Nou, als je toen het net roem, wie alles negatief. Ja. En waren er kaarten pakt die onnodig wie en dat hij altijd net wil, dan gebeurt dat. Ja, En inderdaad, Van Beek is weer waarom. vind ik wel belangrijk. Ja, Noppert pakt weer bal. Noppert pakt weer bal. Ja. En ik vind op middenveld is dingen wel heel goed bezig. Hè? Olsen, Simon Olsen. Simon Olsen. Want vooral die assist. assist, Amersfoort hè. als spits natuurlijk. Hè. Dat is natuurlijk toch... Ja, ik doet vind het wel dat... boven verwachting, vind ik. Ja, hij doet het boven verwachting. Ik vind dat dat minder van belang is voor het succes van de ploeg. Maar goed, dat is mijn mening. Maar vooral die assist van Olsen. Die is wereldklasse. Dat was wereldklasse. Dat ja. die Heerlijke smullen, paas, hè? Ja. Ja. Want hij, was wereld. hij stuurt hem eigenlijk. Hij stuurt van Amersfoort Fot maar zijn eigen. Hè? Ja. Ja. En die paas daarvoor van Saroui Ja. op Van Amersfoort die mist, die we misschien... Ja, wie ik mooi. Oh. Maar die assist. En trouwens, die assist van... Tom Haaien. Ja, Voor die, 30 meter. ja, maar Van die Haaien. kopbal weer van Brouwer, denk ik. Ja, Brouwer. De kopbal voor? Of Nee, Brouwers? Keulert. Oh, Keulert, ja. Keulert, ja. Dat weer ik fantastisch assist. Dus eigenlijk de goals, ken je, het mooiste, Mooiste goals, van de mooi. goals winnen de assist. Ja. Maar nee, Ik ik denk denk dat... van uit een boekje. Ja, maar ja, hoe dat dan kan, dat het in één keer Ja. omslacht, ja, dat kan je Dat net is altijd net griepen. niet helemaal te verklaren. Maar dat Nee. gebeurt, Ik je vind het wint wel een iets, wedstrijd en er komt wat vertrouwen in. En Harry en ik erg niet. Nou, Nee, als Tony ergens, dan, nou ja, dan maar we moeten doen we ook daar even de nee, rond. maar we doen ook kijken, oh, nou, dit is heel plotseling. Maar het is plotseling is toch net. We kunnen toch heel makkelijk verklaren. Noppert wie net die vorm wie net fit. Brouwer wie dan net. Van Beek die eigenlijk nog net mooi. Dan op middenveld Stino net. Tom Haaien had scoreswest en blesseerd west. Saroui had lang blesseerd west. Walemark wie dan net. Nuneli speelde er eigenlijk haast net omdat hij net fit wie. En derde moest de Maar trainer er haast Amersfoort- uit. Ja, dus er wie een zo volle spelers die net mooi die. En daarom vond ik het altijd de kritiek op Van Wonderen vierstend te bot, omdat er zo volle factoren wien die van invloed wien op het magere speel. van Arie en ik VVV. erger me. Nou, ergens die. Nou, vertel. Wat een slecht Nee, verhaal, Rolof. Ja. Nou, nee, voor een deel heeft het wel gelijk. Alleen nog, ze hebben volgens mij iedere wedstrijd maar 11 man spelen. Ja. Ik ben maar 11 man begonnen. Ja. Iedere wedstrijd weer. Wat erachter ziet. En je kan mij net vertellen dat die jongens die er toen in stonden, dat die net voetballen kennen. Nou, gewoon hè, nee. Hoe zijn Nou. Ali en Denzel Hall? Denzel Hall maakt het nog Ja, bekend, maar... daar ben ik maar niet eens. Die Nou, die nu hebben haak het ik niveau niet net. veel Maar van. op het middenveld stond Tahiri. Die had het net slecht die. En die is onvallend. Die aan de bal vind ik die echt net slecht. En dan Trouwens, wie er nog net trouwens? Ik nog een factor. die wie er nog net. Dus ze hebben wel, tuurlijk hebben ze wel wat oren spelers. Alleen nog het niveauverschil tussen nou en toen. Ja, is wel Gigantisch. enorm. ja.
En ja, maar ik tussen de spelers ik. Ja, maar goed, dan neemt nou Noppert. Die wie toen net in vorm. Nee. En nou is er dat wel. Waarom? Kan je dat verklaren? Ik net. Nou, ik denk dat hij nou fitter worden is. In vergelijking met het begin. Ik denk dat hij toen nog net 100% weer. Ja, en mijn keeper is natuurlijk vertrouwen. En dan speelt ik in een gigantische rol. Ja. En misschien ook wel, nog altijd, want dat hebben we toen ook wel bepraat. Het feit dat hij bij Oranje ziet, dat hij blesseerd was het en dat hij net de transfer maken had die hij heel graag maatje woer. Ja. Daar heeft hij toch zijn zin op zet. Ja, er zit wat teleurstelling in. Hè? Ja, dat speelt toch ook alweer een rol. Ziet alweer wat zin. Ja. Van Nou ja, Ewijk vrienden die 6 goals trouwens. Zo is doelpunten van Ewijk. Dus Brouwer we toch wel even aan de bak. Dat Ja. is best volle, ja. Ja, dat is best wel een soort. Maar goed, Heerenveen wint dus nou van Heracles, Vitesse, Fortuna Sittard en Almere City. Nou wacht het duel met de koprinnen, met PSV. Die hebben 14 wedstrijden spelen. Die hebben alles nog woen. Oh ja. Als ze staat terug in, dan is in januari al kampioen. Maar En de toch, dag- Tinksto, de dat er dag een dat stunt. ze een Oh, komt punt... ie, hoor. Een dag dat ze een punt komt verliezen. dichterbij. Heel die Die dichterbij. komt dichterbij. Ja. Ja. Maar vorig jaar waren het ook treien. Maar ik ben het wel maar eens, hè. Ik denk echt dat Heerenveen stunten kan in Eindhoven. Hoe snel het ging in. Hè? Ik wie die treien vrienden die week bij. Dat wie de ene les competitiewedstrijd van het seizoen. Toen Heerenveen haast de play-offs nog veiligstellen. PSV koer toen krekt net trots het league-speel de Champions League veiligstellen. Wat toch moeilijk was. En toen wie het Peru na die wedstrijd, of een Diner wedstrijd, dat Van Nistelrooy opstapte. Dat is dan maar, nou ja, wat is dat? Nou, die is een Jelly. Nee. En nou is de achtste finale Champions League en gaan ze de titel bijna winnen. Hoe snel dat dan? Ja. Voetbal is ook mooi eigenlijk. Hè? Ja, Ja, maar dat dat is is, ook zo. Maar goed, ja, het is net de laatste keer dat ze woen hebben trouwens, Heerenveen in Eindhoven. Dat is wel heel lang lien. Van toen ze een Jochen of zo. Die goal van Pranjic. Penalty nog van Pranjic. Paulo Henrique die wedstrijd leuk. Ja, maar goed, voordat die treien. Het keer samen, jongens. Hij staat wel eens in PSV voetballen? Ik heb wel eens in PSV voetbald. Mooi Heerenveen of Cambuur? Maar ik kan muur. En kist er nog Maar iets van vrees ik me herinnering? geen details, want dat is alweer... nee. Nee? Nee, Dat is echt. al je kwiet. We hebben net won, dat weet ik wel. Maar is dat al je kwiet? Ja, eigenlijk al. Ja, kwiet. Als je in het verhaal vertelt, wist dat en dat nog wel, dan komt het wel weer om. Maar ja, ik ken natuurlijk net de wereldonwedstrijden spelen. Maar, Juist daarom zoen je ja, verwacht. zo'n zei ze van, hey, die ken je nog... Had hij dan in ieder geval. Maar ja. Ja, maar nee, ik dus. weet net waarom. Maar ik ken dat net, nee. Ik ga maar even opzocht. Ja? PSV Cambuur 3-0, maar reed van Abma en Berhalter. Berhalter, Greg Berhalter. Ja. Greg Burghout. Wie staat daarbij? Luc Niels 2 keer, Ruud van Nistelrooy 1 keer. Ja, ik denk dat ik... Ja, hij is, weer. dus hij is centraal achterin. Nou, is er nog iets van... Wacht, wat krijg... Ja, kom maar. Wat is dit? Wat is dit? Sinterklaas? Het zilt toch net. Nee, maar... Dit is Ivo Poelsma. Dit is echt, heel eerlijk, dit is echt de allerslechtste Sinterklaas. Hij is al jarenlang Sinterklaas bij Omroep Friesland. Waarom is Sinterklaas van Ik dacht, dit is de echte. Dit is Ivo Poelsma. Hij, Jelle, ik zal je vertellen, hij is de reden, ik hier ben, die wie een 12 jaar hier hoort. Doe Leon zal net weer. Nou Ivo, wat komt van? Ik heb altijd twee doelen dat ik Sinterklaas viel bij de omroep. Dat is de ouders in de gardinjaaien en de band van hun Johan in Sinterklaas al. Oké, hou het kort Ivo, wat komt van? Oh, nou ik heb wat cadeautjes voor... Dat cadeautjes ik is altijd wist leuk. ik weet net dat Odewijzer zoekt, dus voor die heb ik niks. Van mij niks? Nee, ja, jongen, pech. Dat is ik Zo is het Dat is wel leven. teleurstellend, ja. Zo is het leven. ja. Maar ik heb ik geef dan altijd het verhaal over die broer, die hoorde de Vries. Ja? En dus ik heb een XXX, Dat kennen mensen Sinterklaas. XX, oversized, Wat is dit? ijshockey. Van de ijshockey, is van de Flyers. Hallo hé. Hartstikke leuk. Flyers? Van de presentator van de show, Jerk altijd, die houdt van lezen. Ja, Die houdt ik ben van er gek lezen. op. Dus ik heb een literair verantwoord werkje heb ik speciaal voor die. Ik zal Sjen op de contact komen. Dankjewel Sinterklaas. Dankjewel en- Ivo. Nick de Vries. Nick jongen, de Vries. Ja, En ja. ik ben een broer. Weer een broer. Ik ben hem. Ik ben een broer. En je zit hier altijd op voetbal. Ja. Daarom dacht ik dat wat oren sporten. In de Ja. podcast. En Geert had het dan wel eens... Ik vind het altijd weer dit door het. Het al door volleybal, toch? Kortbal, lieverd. Korbal! Ja. Nou, dan zal dit korbal wezen. Ja? Hey, dat ben Dus je. waardeloze kaartjes, je hebt er niks aan. Het
Nee, het is wel volleybal, ja. Volleybal. Ja, dit is mooi. Nationale beker, dames, achtste finale. Het is in Utrecht. Nou. 23 december, Sinterklaas. Hier ben ik ongelooflijk blij mee. Nou, jongens. vriendinnen heen. Maar, Ja. maar de vrouwen hebben, die hoeft het net te weten. Techniek, Nee, dat lopen we niet. start de muziek maar weer. Ja. Dank u Sinterklaasje. Ja, bedankt, Dankjewel, hoor. dankjewel Ivo. Ja, jammer. Dag hoor. Dag hoor. Dag. Dankjewel Sinterklaas. Geef wij weer hè oeren. Dank je. Ja, Ja, nou, lekker man. maar ik hoef hem net onder de handen, hè? Jawel, gewoon maar lekker hoor. Wat? XXXL, nevens mij. Cambuur, Eindhoven, eindigen in 2-2. Ja. Dat is toch een wat teleurstellend Ja, resultaat. dat is een teleurstellend resultaatje. Dat mogen we toch wel... Ga je die wel wat vermakken? Nou ja, nee, eigenlijk net omdat je hebt voor een leuke voetbalwedstrijd toch altijd 2 elftallen nodig. In Eindhoven parkeren een dubbele beurs. Dus ja... Het plan die gelijk al weer duidelijk. Ja, dat weer direct duidelijk. Zie je man achter de bal. Ja, ja, 4 man achterop, 4 man de Stief. Het zijn of hele linies heel kwart houden. En die ene man die dan nog voor stier, die liet hem dan bij balverlies echt een zakje. Het was echt wel heel erg verdedigend hoor. En dan loeren op een counter. Ja, en dat kon ze trouwens goed. Met die Rotier, die weer snel jongen. En die hier... Rotier, die heeft de eerste helft consequent rotier. Ja, weet ik veel. Ik denk, dat staat Rotier niet. Hek van mijn squanhoid. Dus wat er staat, dat lees je. Dus jammer. En ik leer altijd mijn squanhoid. Nee, dat is echt... Hier is ooit wie Doken Smit spelen van het eerst. En toen ik vreeg van, is het nou Doken, is het nou Smit of Smit? Ze zei, nou, in principe is het Smit. Dus dan zie je het onder de tafel en dan zie je het even ten Napel. En nou, Smit. Ik zei, nou, hij zei zelf dat het Smit is. Nee, dan bepalen wij wel hoe we hem uitspreken. Dat is even ten Napel. Woorden naar mijn hart van Ten Apel, ja. Maar Rotier dus, nee, maar goed. Maar die weer scherp, die creëren wel kansen. Maar het wie echt vreselijk voetballing. En dan moest je geduld hebben. Dan moest die bal moet gaan van links naar rechts, de flanken ziek je. En hoop je dat hij een keer goed valt, want daar kwam het eigenlijk op del. Maar waarom doet Eindhoven dat? Want ben je nou al benauwd voor Cambuur? Nou, als je Eindhoven hier een minder reeks hoor. Die binnen de competitie best wel goed begonnen, maar die hier een minder reeks hoor. Ik ken nog wat wedstrijden waarom. Jongen, een werkelijk bloedeloze 0-0 top Os. Daar hier ze verwachten te winnen. Ze verleren een beetje sneu van FC Grace. Maar ja, ze binnen al weekend zonder punten. Ja, en dan just naar wat Cambuur doet, die hier zei zo'n wedstrijd net verlenen. Dan ga je toch iets van... Ja. We worden hier niet kanonnenvoer. Maar goed, de kans is best wel groot dat er volle meer ploegen naast naar Cambuur gaan zullen, die op deze divisie voetballen zullen. Het gaat weer gewoon. Ja, maar goed, is dat raar? Maar hoe los je dat dan op? Is niet raar. Nou, hoe los je dat op? Dan moet je creativiteit hebben. En dat is heel logisch dat die ploegen naar jou komen en zeggen van nou ja, we beginnen met 0-0. En laten we dat zo gauw mogelijk maar even, of zo lang mogelijk vasthouden. Ja, dat is niks hoors. Ik bedoel, dat gaat in mindere mate zal dat Heerenveen, PSV, ik zou wezen. Dus zo werkt dat gewoon. En dan moet je zwaar dat je die goal maakt. Ja, dat is zeker. Daar ben ik wel volledig maar niet eens. Maar dat maakt het de wedstrijd om uit te zien minder leuk, wissel. Het is, dat is ik net leuk. Als dat 12 hier op een voetbal in de ploegen heeft, dan kan voetbal een ongelooflijk leuke kijksport wezen. Ja. Nou, en dat weer dit nou eigenlijk net. Maar het wie net de slechtste wedstrijd onder leiding van Henk de Jong zou Nee, dat weer het absoluut net. Want welke is dat dan? Ze dienen het, nou dat weet ik niet, dat onthoud ik al. Ja, nee, jongen, ik kan mij het schelen, de Lloyd achter mij. Maar nee, dat slaat ik beneden op. Maar het feit dat je dus, je ziet een elftal is aan het zieken. En misschien zit er wel iets te min creativiteit in, maar ik vond dat ze dan net niet eens zo gek dienen. Alleen nog geduld hebben, als ze geduld hebben. En dat maakt het tot wat een busterbaarlijk stekspul eigenlijk als het ware. Dus. Want hoe is het nou naar Cambuur dan, Kit Jelle? Nou ja, goed. Ze pakken punten en het voetbal is leuk. Wie leuk, deze wedstrijd dan wat minder, maar is leuk om nooit te zien. Maar eigenlijk is het wel wat wij hier in september volgens mij zijn hebben van het is een ploeg die kan enorm goed wezen, maar het kan ik eens een beetje invallen. Ja. En dat gaat dit seizoen nog wel een beetje gebeuren. Alleen je moet proberen om wel in die bovenste regio mee te doen, want dat maakt het volle interessanter. Ja. En je moet zo lang mogelijk in het seizoen mee doen om promotie. Ja, en dan moet je wel een jekje nou. Want, dan ben dit wel weer een duur verliespunten. Ja, maar eigenlijk zit je waar je voor, hè? De Hestem dus. Hè? Ja. En ik niet die slegers er op het laatste moment, nou ja, hoe die zelf die weet die zelf ook net. Nee, maar uiteindelijk moet je dan zeggen van hey, het rent je het net, maar we staan al voor. Ja, parkeer zelf die. Ik vond het wel aardig, want Henk de Jong zei naar orde van de wedstrijd. Misschien hier ik ervoor kiezen om 4 maal achterop te spelen. Maar die 2 hiervoor. Nou, dat vind ik een terechte conclusie, want het
woe net zo goed. Nee. Nou, en als je dan voorstelt, dan koester je puntjes. Ja, en dan is hij toch weer Zeg dan ietsje- maar van, nou ja, we gaan maar even weer om 10, 15 meter. Is hij dan toch te opportunistisch? Iets benauwd voor de reactie van het publiek. Want dan krijg ik dat weer om eer. Dat ik net dwarte voetbal in. Ja, maar dan moet je net benauwd voor wezen. Nee, Waar en- je in voorstelt, in zo'n elftal. In zo'n country, want ze waren best goed in de counter. Dan publiek weet ik waar de ploeg waar komt, hè. Dus en Ja. er nou punten pakt, wordt leuk voetbald. Nou, als er nou punten pakt worden en er wordt iets minder goed voetbald, ik wordt denk dat, wordt dat wel ik geaccepteerd. denk dat die angst ook ongegrond weer. Dat Ja. het publiek hier het wel pikt. Want die ben uiteindelijk best blij met een 2-1 overwinning. En dan vergeten ze wel eventjes dat er al nog een kwartier 4 man achterop zijn gaan. Maar wat vind je nou eigenlijk leuker? Gewoon Maidwan om promotie en de bovenste plakken in de KKD? Of striedertje in degradatie in de eredivisie? Ja. Wat is leuker? Nou, ik zeg, kan Eredivisie. weer lever in de Eredivisie. Ja, ik vind dat ik altijd, dat jij dan ik wel eens van, dat komt toen ik naar die promotie, en toen zei dan kijk naar terug, en dan waren hier we toch eigenlijk niks te ziek in. Vind ik altijd zo'n domme opmerking. Denk ik, Ja. hebben we niks te ziek in. Je wilt ook gewoon altijd het heeste spelen. Ah, sorry dat ik begin te Goeie. luisteren, maar ik zit te shit. Hij Het shirt was te horen. Hij gaat dit. Hij gaat dit. Hij is ook wel heel groot, hè? Ja, nou ja, dat En is... zelfs in mijn We kennen wat Het is die maat, ja, toch? 15 plus kilo, Ja? hier die grut was. Nee, Dan hing mooi. het er met mij om. Ja, dat is wel, hè? Plus 15 Nee, kilo. dat is echt- Zo sympathiek, jongen. En dan Gabi Kashkili. Maar Ja. die ben we dus van Ja, de die rest van dit seizoen ben we kwijt. Kwijt, ja. Maar Marco Tol is een waardig Ik vervanger. vond dat Marco Tol het uitstekend invult heeft. Ries. Maar moet er dan nog wel een vervanger helpen? Ja, zeker. Maar naar Ries Beck komen. Ja? Ja, want het kent ze net. Het is, Maar hij doet het toch hartstikke goed, zei dus correct? Jawel, maar als hij voortvalt, of wat er in het centrum hier voortvalt, dan is hij ook de vervanger in het centrum natuurlijk. Het wordt wel heel tin. Dus er komt een Ries Beck bij in de winterstop. Ja, nou wie ik oudoen tongensje, wie ik in Snits. Ja. Bij Henk de Jong en Sander van der Heij. Hij wie weer om bijbeunen. Och, wie is dan? Ja. Hier is weer een klusje. Nog een maand salaris erbij. Henk hier een geheimpje. Ik moet het eigenlijk net verder verklappen. Ik wie er met 2 vrienden. Die werk je beide bij een bank. En wie een geheimpje. Maar binnen 2 minuten stiert bij u in de vrienden WhatsApp groep. Dus ik is nooit in tegen die mensen binnen die bij een bank werken. En maar goed, hij hier een geheimpje. En zeg het maar gewoon zeggen. Henk zei van, misschien heb ik wel liever een spits erbij. Oh. Maar ja, ik dacht van, ze hebben 2 spitsen. Ja. Maar Milan Smit en Ulrikes. Ja. Maar hij zei, als er een boetekonsk is, echt een goede spits. En ik hier het idee dat hij hier op het eigen hier. Dan willen we die erbij hebben. Dan willen dan oors voetbal gaan. Nee, maar hij had zijn u zijn na de training toen hij. En toen ging het echt om de Ries Beck positie. Hij hier wel 2 op deeg. Oh, Riosbeck. Ja, dan ging het volgens mij om Ries Beck. Maar ja, die er ook een spits bij had. Nou ja, ik zie het even te zien, een spits. Juster heb ik jet Mats Seuntjens. Naar Oudin van Utrecht. En die zei, mijn broer komt weer om. Ralf Seuntjes. Ralf. Die wil graag voetballen. Ja, oké. Bij een Nederlandse ploeg. Nou is dat natuurlijk wel een echte Brabander. Maar Ralf Seuntjes is dat... Mats wie hier ook bijna West, hè? Ja, precies. Maar is Ralf Seuntjes een buitenkantje, buitencategorie voor Cambuur? Had een heel tijd West, hè? Oeh. Had kankerhonger. Oeh, die had kankerhonger, die jongen. En toen is hij wel weer rondgegaan naar Japan, maar Ja. is hij daar ontspeling tak aan, weet ik net. Dat weet ik niet. Nou ja. Maar goed, is dat een Ja, maar goede die hebben- speler? Ja, nou daar hebben we dus denk ik nou 2-3 seizoenen of zo aan het spelen. Dus ik heb geen idee. Geen idee. Of toch liever Robert Muren? Ja. Nou, als je die kunt halen. Spits, We hè? speculeren je graag aan tafel. Ja. Nee, maar wel een We beetje. gooien wat namen de lucht. dat wil Roelof altijd graag. is Ja. een geweldige Roelof wil sport, altijd jongen. name dropping. Ja, vind ik leuk. Maar dan wel graag. Hij komt dan ik mijn naam, dat stinkt. Ja, Muren, die gaat dan Nee, is natuurlijk geen nou optie. net van Volendam naar Cambuur. Oh nee, volgens mij zit heel Volendam in de bron derde. Ja, misschien. Allemaal misschien in de- tumult. Ja, nou Je ja, kan Cambuur lang net betellen. in de Ik winterstop. net had Henk daar even heen naar Robert, even een Nee. mooi gesprekje, even een Nee. partijtje, mijn kopje koffie. In Kansloos. de simmerstop misschien. Kansloze missie. Net. Kansloze missie. Ja, er is maar één speler die het miljonair werd bij Volendam. Dat is Robert Muren. Dus eigenlijk zei je hem van, of ja, Doos zou natuurlijk met een Riosbeck bij. Ja, dat mag- Geen spits, maar een Nou Riosbeck. ja, geen spits. Hij heeft Ulrikes dat hij die nou leert om uit te lezen dat het mat en te scoren dat hij de kans heeft. Dan ben je al heel lang verder. Die Smit is goed, die heeft het tol weer lezen. Ja, Er zijn een boel penalties bij, dat weet ik wel. stick Maar, of size. ja, maar niet de min. Nee, Dus ja, die kun je er maar beter in zitten. maar ja, Wat zou je van keer jellen? Nou ja, als de Rusbeck fut valt en je hebt daar Pine, dan moet je Rusbeck heli, toch? Ik bedoel, in Cambuur situatie kan je net zeggen van, of ze met bij de gemeente zeggen de inrichting van het stadion wordt nog $1 miljoen duurder, dan is het misschien wel wat yield.
Maar ze met op centen passen, dus je kent denk ik net maar alles dwaan. En dan moet je wat het team nodig. Nou, dat is een rustback. Vies ook Derek wat van trouwens van het stadion van Cambuur? Ik meen een lichte ondertoon te hebben. Nou, ik vind... Dat is makelaar. Ja, Dat is verstand van Huizen. Ja, maar Huizen werd voetbalclubs in Wenny, die toch, ja, die komen net vaak op een merk. Nee, maar ja, ik vind het een heel bijzonder verhaal. En ik snap het vanuit de directie wel, want die ben begonnen en ook eerst naar de Huizen. Als je naar je huis bouwt, dan zwaar ze dat er ik yield is voor een keuken en voor een badkamer. Ja. Want oors kerst net in Wenny. En bij Cambuur hebben ze zijn van begin met te bouwen, zet het huismodel en de rest dat je wel letter wel. Dat is in een normale situatie is dat ondenkbaar. Dat ken gewoon net. Alleen nog in het voetbal kent wel. Ja. Nou ja, en ik snap het wel, want die directie die denkt van het stadion er casco stiet, dan gaat een gemeente en een provincie net zeggen lid maar leeg staan. Dus er komt een oplossing. Ja. Alleen nog bedrijfstechnisch en financieel is het eigenlijk natuurlijk ondenkbaar. En ja, ik hoop dat ze eruit komen, want het is prachtig dat het naar het stadion komt. Ja, Arte Graaf, hier leest een mooie metafoor. Die ze zei van bij Zwolle, hè, zeker een stadion bouwt, hè, Arte Graaf. En toen zeiden ze, toen hingen we yield van een rijtjeshuis. Nee, maar een rijtjeshuis hebben we toen gebouwd. En bij Cambuur hingen we eigenlijk ook yield van een rijtjeshuis. Maar dan hebben we er gewoon 200 in Kappendel zet. Ja, nou ja. Dat is eigenlijk waar het op deel komt. Ja, dat is eigenlijk hetzelfde wat ik zei. En het hield weer er net, maar ze beginnen wel te bouwen. Ja. Nou ja, waar ik bang van ben, het moet net een situatie wezen wat het bij Heerenveen nou eigenlijk is, dat je in het duur huis bent. Want daar heb je elke keer last van. En Cambuur het nou de wien in de reg en zal op een gegeven moment promoveren. Alleen nog, je moet net te volle kasten hebben. Cambuur het nou elke keer zwarte cijfers. Ja, en als je dan in een andere situatie te lonen komt, kan dat wel een gevaar wezen. Ja, en het kapitaal bij Heerenveen zit ik in de stien. Wilt je eigenlijk het kapitaal, dat op het veld staan? Dat zou je toch wel stien, maar dat is ik net weer. Want het kapitaal zit in Sportstad. En Sportstad is Heerenveen aandeelhouder van. Dus het kapitaal zit in aandelen van Sportstad. Daar zit Heerenveen hun yield. Maar net in stien. En om wie kerst de aandelen van Sportstad verkepen? Dat is een hele lastige. En nou zeggen ze van oké, wij willen eigenlijk minder hier aan bij Heerenveen. Als ze dat van elkaar krijgen, ben hun aandeel minder wurg. Dus de snijst die zelf hoe dan ook in de vingers. Want Sportstad, de belangrijkste inkomstenbron is Heerenveen. Mm-hmm. Dus het Heerenveen zei, wij willen 1 miljoen per jaar minder huur betalen. En dat gaat terug. Dan ieder 1 miljoen minder rendement ieder bij Sportstad. En ben die aandeel minder wurg. Dus de is in een hele moeilijke positie. Ja. Wat het er eigenlijk als het ware uit? Ja, ik denk dat er maar niet een oplossing is op termijn. En het stadion zal uit Sportstad moeten. Of Sportstad moet oornomen worden door een andere partij. En hoe je dat dan invullen, ja, daar ben genoeg mogelijkheden voor. Ik denk dat wel kan. Maar Heerenveen moet uit Sportstad stappen. Nou, in de huidige situatie, West of jou 0,6 miljoen kwijt best aan het stadion. Dat is onhoudbaar. En zo hebben we dan, nou ja, we kennen Brechtje wel emotie. Nou, de cijfers die het Heerenveen bekend maken, het ziet er natuurlijk dramatisch uit. Trend niet 9. Ik bedoel, meer zo'n miljoen operationeel. En als je dan de Kees Rosemond zegt, ja, dan denk ik van, het is schandalig wat die man die heeft. Die het fjouwer hier het de directeur geweest. Hij had alles verhoren wat er verhoren woer. In het stadion, in de beleving rondom de wedstrijden. Nou, valt wat van te zeggen. Maar had een kerel geweest wie, dan hier zijn van ik blow nou nog fjouwer hier. Ik heb alles dingen zou ik het graag hebben. En no six waren dat die cijfers beter worden. Maar nee, hij zei het van ik loop de door achter me dicht. En Ferry de Haan moet oplossen. Want meer zo'n miljoen, jongens, dit net niks, hè? Nee. Dus, maar ja. het gaat altijd hoe dat operationeel te kwast. Dat maken we nou ook eens een keer mee ophouden. Ik ben nou even Ferry de Haan ontquoten. Ja, maar goed, dan helle staat er al. Dan maken ze het te kwad van. Dat wie 3,7 ook. Welk te kwad bedoelst? Het totale te kwad, dus inclusief transfers. Ja, 3,6 ook, ja. 3,6 miljoen. Als je begint maar met zo'n miljoen. En dan is spelersverkeping, spelerskeping en dan is het op 0 eindigen. Dat zal onmogelijk wezen te combineren. Nee, gaat niet lukken. Is gewoon onmogelijk. Dus, en daarom zeg ik van, is mijn kritiek richting Rosemond, die het ding verhoor in het stadion. Nou prima, dat vond hij dat nodig weer. En wellicht is dat van deel ik weer. Het de boel op orde. En je kan net zeggen dat er dat verkeerd in het. We zeggen dat de laatste jaren goed dien. Het stadion zit er prima uit. De beleving is er weer rondom de wedstrijden is prachtig. Maar dat het wel geld kosten.
En ik vind dat hij een grote kerel geweest wie hier de zei van ik blow nou nog 4 hier en nou zie ik me worden wie je maat zie en nou gaat het te kwad naar beneden. Want hij had dat altijd zijn. Hij had zijn van ik zal zwargie en hij had eigenlijk 4 jaar lang het erop en gaat geweldig, gaat Daarom geweldig. moest hij vakgongen eruit. Want hij zit toen in de rief van commissaris. Ja, en toen wie het, wie Luc IJzinga. Toen weer te kwaad size lopen en nou is het zo'n. Luc IJzinga moest voort. Ja. Vanwege, toch Kees Rozemond, hij ging op zijn stoel zitten en nou is het te kwaad eigenlijk alleen maar oproepen. Ja, en dat vind ik tot op zekere hichten nog verklaarbaar. Want hij vond blijkbaar dat er dingen oors moesten. Nou, dat had er verloren. Maar ik vind het kwalijk dat er no site van ik je fut en Ferry de Haan moet het oplossen. En nog het ergste, het eerste de beste interview wat er Joen had bij de Telegraaf. Daar zei Kees Rozemond, het beleid van Heerenveen is net te handhaven. Ja, lees dat maar eens uit. Dan had hij zelf jou hier lang. Ja, Ja. en Nee, daarvoor in de Raad van Commissarissen. En als we nou naar Volendam zeggen, daar staat de boel in de bron. Daar heb je eigenlijk wel een beetje dat ik denk van ja, ik snap wel hoe dat gaat daar. Want daar is een Raad van Commissarissen die zei van wij hebben de verantwoordelijkheid om in te grijpen als er het gevaar, als het voortbestaan van onze club in gevaar is. Ja, dat is hun taak als toezicht. Dat is hun taak. Precies. Maar bij Heerenveen jerk nooit wat. Jongens, we gaan naar de prijsvraag. Want Vlien Wieke hien wij Ik een voel net prijsvraag. interessant meer, Giel. Vlien Wieke hien wij een prijsvraag. En toen mochten de meesten Ceze mailen van wat ze van de sportcast vinden. Toch? Dat wie de prijsvraag. Zeker vrij. Hij soort reacties kregen. Mooi trok in. Het VI van Omroep Friesland en het fysiek van Ondijgeert. Om vooral net in te gaan op een eventuele aanbieding van Omroep Max. Oh. De winnaar is Lianne Hamstra. Die krijgt deze kaartjes van de Kraker. Jereveen, Op Lianne. Volendam. Mooi man. Lianne die wil heel graag met haar vriend Marcel naar de Kraker. Dat is nog een verrassing, want Marcel wist van niet. Maar Marcel, 16 december, dan heeft hij wat te dwan. Wel een klacht. Een klacht kregen. Oh. Want dit programma jit de Sportcast. En dat docht ik een beetje vermoeden dat wij omteken hebben voor alle sporten. Maar eigenlijk behandelen wij alleen nog maar Cambuur en Jereveen, het betellen voetbal. Ik zit er wel kaarten voor het volleybal. Nou, dat brengt mij dan op het volgende. Weet je wat? De kaarten van het volleybal van Geert. Sorry, die heeft de krek van Sinterklaas gekregen. Ja. Het boek van Nick de Vries. Dan mag je... Het shirt van de Heel even Flyers. die boel. Dan mag je dit Maar ik ken die moeds en die zakken er ook wel bij. Ja, precies. En die net? vlagjes. En die dingen ook. En dit hek. Die Frieske- En die... die mok net. Heel even. Oh, hij is vliegen. En de Frieske hetsjes. Het hele pakket. Het jongens. hele meuk. Het hele pakket. Schitterend. En dan is de vraag... Dan mag het aansnijden camera, deze Ja, keer. zeker, Dan doen we dat zeker, dubbel op, hè? Ja. Precies. Hoeveel minuten dworren het oerenrecord van Douwe de Vries? Vrienden en vriendinnen van de Sportcast, wij nemen de kritiek van je hem altijd ter harte. En dat betekent dat we nou eens even een aandacht schenken zullen aan de breedte sport. De vraag wat wij graag een antwoord op hebben willen is: hoe lang wordt het wereldoerrecord van Douwe de Vries? Oplossingen naar sport@omroepfriesland.nl. Doch dat rap en maak je kans op deze hele meuk, want we houden alles in één set voor. Zeg het maar. sport@omroepfriesland.nl. Maar zet wel even het adres erbij, want als je het adres er net bij zet, Dan krijg je niks. dan krijg je niks. Ben Dus je je eigen koolsjes. adres moet er ook bij. Precies. En nou nooit meer zeggen dat we niks doen om breedte sport. Nee, jongen, Toch? hier snits en toemkes en Precies, Nick de Vries. Je bent Nick de Vries, je weet het Jongens, zo ik gek heb net. het nou weer heel Jereveen. Ah. Dit Jelle, is Osama Saroui de beste linksboeten van de Eredivisie? Ja, in potentie wel. Beter als Noah Lang? Nou, ja, kan er wel worden. Beter Ja, als Lozano? als je die jongens hebben al een reisje maken, hè? Dus die hebben daar wat meer ervaring. Zie, wat bij Saroui het probleem natuurlijk is het rendement. Maar om naar te zien is het prachtig. Dat is heerlijk. Ja. Het is al leuk om naar te En je zien. hebt voor dribbles. Dribbles? Dribbles? Waarom zei ze altijd dribbles? Ik gewoon dribbles Nee, dat zeggen. zou ik net, maar dat pak je in me toevallig. Maar hij 22 dribbles. Dat is een record. Dribbles. We hebben nooit in hier wedstrijd zoveel dribbles. Wist. Dat is Oké. toch mooi? En Maar wanneer hij is is- een dribbel? Al je hem 4 Als keer je uit? een man passeren. Al je hem passeren. Maar hij is beter 20 als keer. Jaan Baks. Beter Ja. als Ivanovic. Nou, die had nog net zijn litten. Nee. Bergwijn. Beter als Bergwijn. Nou, ja. Ik vind Bergwijn een van de slechtste. Ja, links- hij stelt wel heel... Ja. Ja, mooi. AZ heeft hier. Van Bommel. Beter als Ja, Van Bommel. ik heb Van Bommel naar Lever als Bergwijn. Ja. Op het moment. Maar in dit programma gaat het door Saroui. Nee, maar als je Bergwijn had bij Tottenham spelen en Savissel en dat had... Maar dat hij alweer best waar eenmaal. Ja, ook gewoon op dit moment bedoelst. Ja, op dit moment. Op dit stuit. Nou, dat vind ik nou al lang. Beter als Van Brederode.
Ja, momenteel wel, ja. Ja. Maar goed, het enige probleem dus is niet correct al. Dat is dan een beetje zijn rendement. Want hij hier in Almere City ook weer een hele goede mogelijkheid natuurlijk om nog een doelpunt te maken. Maar niet correct heeft zo zijn van dat is toch die groot zwaar gemakkers over de financiële positie bij Heerenveen. Mat Heerenveen dan misschien gewoon Osama Saroui net gewoon verkeepje in de winter? Nou, dat gaat misschien ook wel gebeuren. Ik denk wel dat Saroui het probleem voor een Ier weer oplossen kan. Dus dan moeten we weer op zoek naar een eigen. Ja, maar goed. Sorry, laatste ziet de transfer van de Eerwijk nog net. Die mag ze nog wel meenemen. Dus ze halen een deel van die zo'n of ongeveer 4 bedrijven, zoals Ferry de Haan om het op. Ja, maar wat nou als Heerenveen in de winter een bod krijgt van 10 miljoen? Zeg het maar. Maar is het wan of net? Dan met zijn verkeepie. Verkeepje? Ja? Dat doe ik, jazeker. Rolf? Ja. Het twijfel ik nog wel een beetje. Dan. Nee, met 10 dat was meer. Nou ja. Nee, het zie je maar een verkeepje. Maar wat het Ejuke opbracht? 12. Nou. Maar ja, goed, dat krijgt net al. Nee, we krijgen nog 2 een heel. Ja, ik heb vanuit dat misschien nog ooit wel eens komt. Maar Ejuke is wat dat betreft wel een beetje een vergelijkbare voetballer. Die hier ik net altijd het rendement wat er hebben moest. Maar voor het publiek prachtig. Nou ja, ik weet net hoe het er in Moskou dien heeft, maar hij is inmiddels in België volgens mij. Ja, hij speelde van de weekend voor het eerst weer eens een keer wat in de basis bij Antwerpen. Ja. De Champions League voor het eerst. Ik praat alleen met Vincent Schildkamp. Ja. Toch? Een ESPN-commentator. En die zei, Oudoene Vreed, want die wie ik bij de wedstrijd van Heerenveen in Almere City. Ik kan me net voorstellen dat er ooit nog een ploeg uit het Boeteloon meer dan 10 miljoen euro betelt voor een speler onder de traditionele top, nou laten we zeggen de top 5. Maar AZ en Twente er nog bij. Dus van ploegen als Heerenveen. Want al die spelers die van een heel soort yield naar het Boeteloon te gaan. Het laatste voorbeeld is natuurlijk Amin Sarr. Ze misleren je al hier. Ja, Sarr is natuurlijk nog een beetje te bekeerd. Transfereren een Nederlandse voetballer naar Engeland en hij misleert het sowieso waar hij bij komt. Oh, dat is een beetje hut, maar... Nou, voor de helft van gevallen hield dat vaak, hè? Ja, vaak. Ja, Nederlandse voetbal is gewoon net kwalitatief. Het zei helemaal niks als je zo'n doelpunt maatje als Jiménez zijnde in de Eredivisie. Nee, dat zei helemaal niks. Als wedstrijden in de Premier League, jongen, dat is van een intensiteit en een snelheid en een... Afonso Alves, we hebben nog nooit een voetballer zien die zo goed wie. Hij is misleren bij Middlesbrough. Ja, bij Middlesbrough. Nooit weer wat voor jou, toch? Nee. Hij is in de zonbak eindigen. Hij wil wat centjes verzinnen hebben, maar... Hij ziet het zelfs toen bij de Seleção. Zeker, ja. Zeker. Ja, maar hij redde het net. Nee, maar goed, dat is het gevaar. Hè? Dat je op een gegeven moment als loons zijnde, als competities zijnde, een beetje het stempel krijgen van... die jongens die hebben het niveau net, ondanks dat ze er zoveel goals in zitten of op een andere manier. Ja, dan wordt er op een gegeven moment net zoveel geld mee betalen. En wij hebben altijd nog in Nederland Ajax... En die koeien onze namen in Europa een beetje oppoetsen. Nou ja, dat is net meer. Maar uiteindelijk ben we nog altijd de 5e competitie van Europa. Ja, maar ik ben er net maar het is wel gerust op. Clubs uit Frankrijk, Duitsland, Engeland, Italië, Spanje, die betalen nog altijd een vrij makkelijk 10 miljoen euro voor een speler. Hè? Ja. Dus als het dan, wat vindt het Schildkamp had wel een punt, maar als je het omdraait, ik zie ze van, nou ja, wat is 10 miljoen euro nou voor een Borussia Dortmund of voor een Augsburg? Dat is dan nog het voordeel inderdaad, dat ze vrij makkelijk die 10 miljoen uitjouwen. Dus je wil die vent hebben in kleren en als je wil, dat je daar zal daar gewoon niet goed dwang kunnen. Zo de hoezenprijzen stijgen, maar de transferprijzen stijgen ik, hè? Ja, dat is weer, daar zit ik een stukje inflatie. Ja. Dat is, en de prijs van de Friese piepenuten gaat ik behoorlijk omheen. En dat mij nou heel wat meer, jongens. De Friese piepenuten, vanwege dat stofje wat erin zit. Ja, zeker. Maar zit dat alleen nog in de Friese? Ja. Maar het zit ook nog in... Dat heeft mooi procedé te maken. Ja. Aha. En dat betekent dat er een stofje is en... dat stofje zit er altijd al in, alleen de maatregelen ten aanzien van dat stofje ben strenger worden. Dus wat vorig jaar wel mocht mij nou net meer. Even heel simpel uitlijn. Ja, er is nog mensen ben ik altijd een beetje oors. En alles gebeurt hier gewoon een periode later. Dus dat is helemaal niet zo slim. Verleden week zei Roelof dat Heerenveen Savisa op zijn meest de play-offs helje mat. Journalisten van de selectie. Ja, dat is zo zijn. Op zijn meest helje zij de play-offs. Ze zijn de best of the rest. Nou, dat dat zou dus ook. Toen ze werk in. Nee, ze zijn de best of the rest. Ze moeten op zijn meest de play-offs helje. Wie staat dat? 24 hier. Jazeker. Ja? Maar ik heb het hele seizoen al zijn dat Heerenveen een goede ploeg heeft. Ja.
En dat heb ik echt een heel seizoen zijn. Ja. Maar als je bij Cambuur, als je Cambuur volgt en je zegt wat we hier vinden, Dan wil je net serieus een noemen. controversieel, dan wil je het voortzet. Ja. Qua. Dus Maar ja, ik heb hier ooit eens een keer zijn dat ik Ulrikes een betere spits vond als Van Hooijdonk. ja. Ja, ze nemen mij ook niet meer serieus. Maar hoe die best of the rest, hè? Want ik neig er naar precies van, nou, Jervin mat misschien wel de best of the Dan rest. neigt hij nou. Dat ben je eigen wurden. Nee, zo haak het net zo aan, jongens. Stakker. Dat ben je eigen wurden. Zo, de top 4. Hij komt wel weer bij die top 4. Dus dan is het sechste plak daaronder. Onder de rest. Maar is Jervin beter of minder dan Sparta? Heerenveen is beter dan Sparta. En is Jervin beter dan Go Ahead Eagles? Ja. Ja. Dan hebben we het antwoord. Dan willen we Dan heet het antwoord. Dat Dan wil moet je je vinden dus gewoon sekste. Ben ik het mee eens. Dat is Ja. dat is gewoon zo. Ja. Nou, Dan is het dus dat de is best mijn- of the rest. Dat is mijn twijfel dus nog als ze beter binnen dan Go Ahead Eagles of Sparta. Dat twijfel ik nog. Dat hoor. is er wel, ja. Want Sparta had wel... Ik vind Laudersen wel een betere specifiek. Kitolano, een fantastische middenvelder. Bij Go Ahead Eagles Oké, ben dat ik wel wat twijfels. spelers. Dat twijfels. Het kan weer al een technisch directeur, Geert? Nee, Nee? Hij is al in op tegen? nee, net dat ik weet. Ja, Wim Jonk, hè. Wim Jong. Wim ja. Jonk? Ja. Komt hij uit zijn eigen doos? Of, Nee, ja, die betekent zo. maar ze hebben nog net in op tegen. Nee, volgens mij En net. dan nemen ze zeker de Net, tijd net voor dat de ik zaak. weet, ja, moet ik gewoon maar even de tijd van nemen. Dus ze doen het een beetje collectief. Gerald van der Belt zullen er wel wat mee bemoeien. En Henk de Jong, ik heb Henk even vregen, was er nou echt technisch directeur? Nee, maar we helpen wel machinaal. Dus Ja, ja. dat is een beetje het idee. Oké, ben je zo beschikbaar, Geert Jelle? Ja, het is wel wat gedaan, joh. Ik ben net beschikbaar. Net beschikbaar? Nee, hebben we hier een primeur te pakken? Maar dat wist toch wel eens een keer op taxeren van die stien? Die Jelle uit Ja, maar ik Ja, zit dat in is de toch huizen en ik zit in de kjell, dus mijn weekend is wel wat goed verdeeld. Nee, maar het gaat net om als ik beschikbaar ben, ja of nee. Je moet weten waar je goed kent en waar je net goed kent. Ah, nou denk ik dat het net geschikt best. En ik ben net geschikt voor technisch directeur. Maar als Jervin belt voor algemeen of financieel directeur? Financieel ben ik net geschikt voor. Maar algemeen wel. Algemeen denk ik dat ik daar geschikt Best voor heel ben. algemeen. Ik ben heel algemeen. Maar in de huidige situatie weet ik net dat ik daar iepen vast in zoeken. Want ik vind het... ik denk dat het skip langzaam zinkt. Welk skip hebben we het door? Heerenveen. Ja? Het ergste vind ik dat er net serieus naar zoeken wordt. Naar de dingen die het net goed gaan. Als je nooit denkt door de vraag van zou ik als algemeen directeur geschikt wees in de vraag, het antwoord op die vraag is eigenlijk ja, dat zou kunnen. Dat is dan al jaren 40, want die functie die komt net al te lange tijd vrij bij Cambuur. Bij Cambuur. Ja, nee, heb ik nog nooit toen uitgedacht. Dan zullen ze net wel een betere algemeen directeur wezen als Kees Rosemond. Nou, vind ik moeilijk te zeggen. Ik vind wel, om daar een antwoord op te gaan. Als je dit programma in Limburg presenteren moest, zou dat net zo'n groot succes wezen als in Friesland. En ik denk dat een directeur bij Heerenveen, die moet uit Friesland komen. Heb jij er zijn? Ben denk ik genoeg kandidaten. Maar ik vind dat er te weinig binding is met Friesland. En wat Heerenveen altijd uniek maken, dat we het Friese achterloon. Nou ja, dat is compleet uit de club. Ja. Nou ja. Nou, Roelof, Nee. het is wat binnensmonds. Wat is... Nee, maar zeg het maar gerust. Ja. Zo, ik vind het... ik hou net zo heel veel van alsof we dan boeten de provincie net in je komen in die het wel goed dwank in van de club. Ja, maar voor technisch directeur vind ik een compleet andere functie. Ja, nee. Voor technisch directeur is het prima dat er ergens oorswaai komt, of zelfs een boetelander. Maar voor algemeen directeur, die voor de grote lijnen zwaar moet, die de cultuur bewaken moet, vind ik dat bij een club als Heerenveen, jij hebt een Friese directeur. Maar goed, dat is mijn mening. Maar alleen nog een algemeen directeur bewaakt de cultuur dan. Hè. Dat is de cultuur is toch de club met de meesten eromheen. Hè. En ik vind wel dat ze nou inmiddels wel op de commerciële afdeling en de communicatieafdeling, daar werk je nou al wel echt een clubmeesting. En ik ook weer wel Friese meesting. wel weer, want je, Nou ja, best tijd dat waar komt. Ja, maar als nou naar de situaties zoals doet Riemer en Foppe de big man weer bij Heerenveen. Doe je het hier hoor. Je gaat hoor. Wat ben wij dan? Wat stralen wij uit? Wat willen wij wezen? Dat wie Friesland. Dat wie maar beide poorten in de Friese drek staan. Ja. Maar als je nou zeggen dat degenen die het futgong binnen, een groot aantal, die het jarenlang bij de club zitten hebben, die het echt een verleden hebben bij de club, hoe die behandelen binnen. En die ben alleen negatief.
dan denk ik van dat zit gewoon net goed. Dat is net goed gegaan. Nou, er zit nou een hele rit bij Almere. Ja. Stuk of 8. Zonder naam te nemen, er ben nog een grut gedeelte van jongens die ben gewoon negatief. En dat snap ik net, want die hebben hun hart bij Heerenveen lezen. Ja, maar Johan Hansma die ging bij Robert Veensema, dus is hij nou net meer bij Heerenveen. Die had een beetje zelf pest wat dat betreft. Maar ik snap wel, het zou wel mooi zijn als je weer eens in krijgen van Sissekine. Van Fop en Riemer gong je naar het stadion, want daar woon je bij jaren. En ik denk dat je dat gevoel weer waarom krijgen matten. En ik vind dat stadion gewoon wel weer wat waarom komt, want vanwege die goede sfeer in het stadion. Het leukere voetbal is natuurlijk het allerbelangrijkste. Maar Kees van Wonderen ja, maar is op dat vlak de Haan vind ik net een minder trainer of een minder bestuurder. Alleen die hebben net die extra factor erbij. En het zou wel lekker wezen in Frietwaan die factor wat meer krijgen. Daar wil ik graag bij wezen. Ja, maar op dat gebied vind ik dat Kees Rozemond het wel goed in het. Want het clubgevoel is zeker net slecht op het moment. Het stadion zit genoeg mensen en die sfeer is goed. Dus op dat gebied... Ja. Nou, kan je daar net zo volle van zezen. Alleen nog de hele uitstraling van de club. En dan naar de mensen die er werken en die er werkt hebben. Ik vind het onbegrijpelijk dat je ergens 15 jaar werkt hebben, sommigen 24 haast, dat je daar negatief de door uitginnen. Dat is in mijn eigen, dat moet dat net kennen. En is in mijn eigen ik trouwens ondenkbaar. Had je zo lang ergens werk je, ja, ben je altijd positief. In sommige gevallen is het beter dat je na 24 jaar Maar goed, sommige mensen krijgen grote cadeaus en sommigen krijgen niks. Dat brengt mij bij Geert van Tuin. Nee, dat maakt het mij nog niet eens negatief voor de mooiste omroep van Nederland. Waar is dat, Geert? Geert, bist je er klaar voor? Ik ben hartstikke klaar voor. Ja, bist je er klaar voor? Ja, voor. Want jongens, even jaren wat wij een paar weken alleen zijn. MMS, kist die? MMS? Nou, als je krijgt verkering hebben, dan doe je het in de morgen, in de middag en 's avonds. Maar hey, wat langer verkeer is Roelof, hè, dat ik al een band dan doe je het in maart, mei en september. Ja, en ben je zo ik ben jonger dan 60, hoe zit het bij mij? Misschien met Sinterklaas. Nou, Geert, morgen is het 4 december. Als dat geen wordt, dan weet ik het ook niet meer. Is het morgen al 4 december? Morgen is het 4 december. Jeetje, meneetje. Wanneer is dit ordenen? Ik kwam mijn vrouw bij. Oké, jongens, we hebben er rond de overdenkingen. Maar wacht even. Nou? Je vergeet één ding. Nou? Hadden wij niet de weddenschap? Wij hier de weddenschap. Ja, natuurlijk, wij hier de weddenschap. Jammer dat ik er zelf wil beginnen. Wat hier de weddenschap? De weddenschap, wie Roelof zei van Pelle van Amersfoort zit echt in Almere City, gewoon weer in de punt van de onval. Juist. Ik wie iets wat overmoedig. Ik zei nee, Tjen Fortuna zit dat. Kom je wat vaker in het strafschopgebied van de Tjinstonder. Is het een uitgelezen mogelijkheid om met Ion Nicolaescu te beginnen. Maar ik wie... Ja, het mocht eigenlijk net. Ik wie op de besletten training. Ja, lang verhaal. Maar goed, ik wie op de besletten training. Daar wie ik Pelle van Amersfoort. Die stiet in de basishalve. Ik denk, nou ja, misschien zit hij een peer. Eerst laat hij een geweldige assist op Sarawi. Daarna hier een stiftje. Ik denk, nou ja, ik wist het baasje al. Maar Roelof, jongen. Ja, dit is makkelijk verdiende ik hier de rekken mee hoofd. Ik hier de rekken mee hoofd. Ja. Hij is vandaar, jongen. Herkenbaar. Een sigaar uit eigen doos. Goed zo, de overdenkingen. De eerste, die is voor... Geert Jelle. Sarawi of Noah Lang? Sarawi. Geert, Kees Rozemonds of Geert Jelle? Geert Jelle natuurlijk. Geert Jelle. En de les is van Roelof. Sinterklaas of Ivo Poelsma? Nou, dan ga ik toch echt voor Ivo Poelsma. Ivo Poelsma. Goed zo, jongens. Na je weekend ben we er weer. Trouwens, na je weekend hebben we een leuke gast. Zeker. Ik gok op Henk de Jong. Henk de Jong. Die is leuker als ik ben. Nee, nou ja. Hoe kritisch wordt Arie de Boer dan, is de vraag. Ja, heel net. kritisch. Nee. Dat kroept Henk de Jong weer in de komboezen natuurlijk. Wij hier de fanclub van Henk de Jong en wij hier de fanclub van Wonderen. Dus ja. Trouwens, Van Wonderen, die komt Taco Mier komt hier een keer weer voorbij. Ja? Hier in deze podcast. Tuurlijk. Maar goed, Geert Jelle, mooi dat de wierst. Hartstikke mooi. De laatste keer wie op 11 september. Nu is het 4 december. Wanneer komt het weer? Nou, dat zal ergens niet naar hier worden. Ja, ergens in maart. Goed zo, ik noteer hem vast. Graag ons na je weekend. Dag.